Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema. Goejoen en welkom vanuit Langwaar, hier op de Langwaarderwiel. Na 4 wedstrijden gaat Grauw onder leiding, maar krek daarachter binnen het Heerenveen, Ljouwert en ook Snits. Maar hoe komt het Joert? Het wedstrijdverslag met het commentaar van Andor Faber. Prima waarsomstandigheden Joert op de Langwaarderwiel voor de wedstrijd in het SKS-kampioenschap. Het scootje van De Lemmer, het is het laatste jaar van Albert Visser als skipper. In 2022 waterkampioen. Sinds zo'n Jasper neemt het helmhout oer. Het is mooi geweest, hè? Ik ben horen wie ik het waar zegt en ik merk wel, zoals Justerik, dan ben ik helemaal dwars met Safelewien. En vooral die concentratie, daar ben ik helemaal op. Dus ja, die moet op 10 ophouden. En nou ja, misschien kun jij erop horen moeten. Dat zullen we dit kampioenschap nog wel even zien. De baan die erin lijn is door de wedstrijdcommissie is een songlas. Van linksonder naar rechtsboppen, naar linksboppen, naar rechtsonder. Bij de stad lezen Akrum en de hele mannen heel dichtbij waar. Ze lezen heel veel boppen in op de startlijnen. We jaren het startskot en daarna loert signaal wat inhoudt dat er meerdere scootjes vals binnen. Bordje nummer 1, dat is Akrum. En bordje nummer 3 is de hele mannen. Dat laatste scootje joggen we ook hier een rondje draaien en op een ijs starten. Maar dat docht Pieter Meter met het scootje van Akrum net. Die zielen gewoon terug en hebben misschien dat loersignaal en dat bordje wel mist. Nog altijd geen herkenning bij Pieter Meter en dus zet de wedstrijd gewoon uiteen. Zorgen we op de midden van de mar dat het scootje van het Heerenveen een goede slagmakker had. En dat ziet ze Brouwer bij de eerste tonnen de wel eens goed uitkomen kan. Kiezen een besielen? Het antwoord daarop is ja. En dus neemt het scootje van het Heerenveen de leiding oer. In deze wedstrijd op het wetter bij Langwaar. Op het tweede plak dan het Ljouwerter scootje. Mijn skipper Willem Zwaga wielst de startkotter nog altijd het bordje van Akrum lid. Ljouwert dus op 2 en ja, Akrum rechts in beeld als nummer 3 om de tonnen. Maar ja, ze binnen het start en dus docht het er eens net daar. En is eens de Jouwer de nummer 3. Efterop het scootje van Langwaar op het thuiswetter. Het is voor Harmen Brouwer nog net het kampioenschap zoals Otto wil. Want ik nou weer in de F-terrein. Maar het nieuwe scootje, de Grutte Griene, zat er ook wel neemt wordt. Een onval dan van het scootje van Snits op dat van Ljouwert. Jappie Visser had meer gong en gaat voorbij om Willem Zwaga. Heerenveen dus 1, Snits 2 en op het derde plak Ljouwert. Al komt Grauw direct bij. Ljouwert joggen we net. Hier kiest voor een hoge koers. En dus duelleert dat met Grauw om het derde plak. Heerenveen nog altijd on kop. Want zij winnen als eerste bij de tonnen. Onder wiens. Dan rechts in beeld. Joggen we het scootje van het Heerenveen draaien. Omdat ze haast poeten het wedstrijdwetter komen. Daar zit Liekwols het scootje van Ljouwert. We terug ziet ze Brouwer weer waarom draaien mat. Maar daar komt er het scootje van Snits in. Zo zit Sietse Brouwer gevangen tussen 2 griene scootjes. Hoe komt dit? Rint het goed aan? Nou, in alle geval zonder een oorvaring. Maar het smiet wel een protestvlaag op van Jappie Visser onder het adres van Sietse Brouwer en het Heerenveen. Het is een situatie die het slachtoffers opsmiet. Maar ik winners. Want het scootje van De Lemmer dat profiteert van al die situaties onder andere van het wedstrijdwetter. Boppen dat skift het de wien een beetje en daar profiteert Albert Visser van. Hij is de nieuwe leider in deze wedstrijd. Daarachter Huzum met Johannes Meter in de nummer 2. En op het derde plak
ja, meerdere scootjes die er komen. Links Akrum, maar we zullen Grauw, we zullen Ljouwert en het Jereveen. Betjut dat Snits de grote verliezer is. Maar de supporters, de scootje-fans, die zullen Joert in alle gevallen een spektakelstik op de Langwaarderwiel. De Lemmer, de eensame koprenner. Zou Albert Visser Joert zijn eerste dijoverwinning pakken. Zou Samma kennen. Daarachter Huzum nog altijd de nummer 2. En tredde het scootje van Ljouwert. Maar in het kruisrak daarna valt Willem Zwaga Huzum aan. Ljouwert had meer gong en gaat jeder om de ton als Huzum. En dus nemen de Ljouwerters het tweede plakkoer in de wedstrijd efter de Lemmer en var nummer 3 Huzum. Dan een situatie met het scootje van het Jereveen. Dat komt op bakpoort. Akrum, dat dus net start is, leidt er, wiekt net uit. En dus wordt dit een onvaring. Een beste onvaring tussen het Jereveen en Akrum. Akrum wiekt net uit, maar hier Jereveen der draaien matten. Het binnenvragen die het letter Joert in de protestkamer uitvjochten worden matten. Want beide scootjeskippers loeken de rede protestvlagen. Een situatie met alleen nog maar verliezers. Met Akrum dus in een haardrol wil ze eens net eens mij doorgaan deze wedstrijd. Sorry, de skeer bij de Gerben van Manen, het scootje van het Jereveen. De wedstrijdcommissie hing het aan de finishvlagen erin en dus betjut het dat we op wij gaan naar de eerste dijoverwinning van Albert Visser in dit kampioenschap. De Lemmer wint de wedstrijd op de Langwaarderwiel. En Albert Visser pikt nog een dijoverwinning mee in zijn laatste jaar als skipper. In de Feyenoord bij Jenne Woord kwamen er gewoon niet goed uit. Dat ken. En juist de eerste kruisrak ik net. Ja, dat jij nog even het zien. Maar wij hebben nooit opgejonden. Dus als wij goed fit binnen, dan kunnen we maar de eerste mei. Dat weten we. Dus ja, dat de Joert eruit komt. Het tweede plak is voor Ljouwert, wielst Huzum als derde eindigt. Akrum, dat finisht als zonde, maar nee, het blijft stil, ze willen het afsketten. En dus betjut het dat ze net finishen. Pieter Meter protesteert het in het Jereveen en de wedstrijdcommissie. En het probleem onderin, daar kun je ook helemaal niks horen en niks zien, merkt niks. En we hadden echt niet het idee dat wij vals waren. En dan komt bij de finish en dan hoort helemaal niks. Ook niet een botje, ook niet iemand die bij je komt. En dan zie je eigenlijk een hele wedstrijd van niks. Albert Visser, mooi het Lemster scootje, wint hier op Langwaard. Ja, nou hebben we 4 wedstrijden hoorn aangeveldboom en 4 verschillende winnaars. Wat zei dat? Nou, dat zei dat ze om elkaar wegen binnen. Dat die skippen die rennen goed en die bemanningen die zijn alle goed getraind. En ze één foute slagmaatje en het werd onmiddellijk straft. Dus ja, het Jereveen weer er mooi uit. En ik denk, nou, dus clear, kat in bakkie. Niet hoor, even een foutje en ze zitten helemaal in de midden. Ja, en dat net alleen nog toch Vlaterkes. Het komt echt toch die skift in de wind natuurlijk. Dat zijn we van tevoren al. Ja, dat zijn perfecte ingrediënten voor een krankzinnige wedstrijd. Het is werkelijk geweldig, want we zitten hier op de kop van het schip te zien naar die vlaggen. En de kop werd een vlag en de vlag die draaide gewoon 90 graden. Nou, en de scootjes die daarop reageren konden, die skaten vooruit. En die niet aan de verkeerde kant van het veld zit, ja, die kwam helemaal bedrogen uit. Dus ja, van oude kant, de beste stuurlui staan aan wal. Maar dat wie op dit moment ik echt weer, we konden hier zien wat de wind draaide. Even naar de uitslag. Ja, de uitslag. Laten we eerst even naar de start gaan. Want de start wie natuurlijk al tumultueus. Want er wie 2 scootjes wie een Valsk. Dat wie een Akrum en hele mannen. Die noemers waren op het startschip. Ja. Alleen nog op het startschip. Want net op het contraschip. Want dat hoeft net meer. Nee, en dan moet de skipper, elke skipper die er maar heel ontwijfeld wie ik te betiet of net, die mat zelf zien naar het startschip, wordt mijn nummer ik toont. Nou, hele mannen gaan we waarom. Dat wie uitstekend. Maar Pieter Meter die denkt van ja, ik ging gewoon terug. En dan has het net zoen. Je gaat niet willens en wetens door als jouw nummer getoond wordt. Dat doe je net. Wat is Pieters hier verantwoordelijkheid? Ja, dat bloedt de verantwoordelijkheid van de skipper. Oké, dan wil ik nou van die weten, Aangeveldboom. Waar zijn schuld is het? Is het Pieter Meter wat je fout zit bij de start? Of is het de wedstrijdcommissie? Nee, het is Pieter Meters in fout. Maar ik zo
toch graag willen dat een wedstrijdcommissie er even achterom gaat. Dat is een service die je verlenen kennen. En dat net alleen, want hij beïnvloedt echt gewoon toch Maarten in de deelnemersveld. Hij beïnvloedt de wedstrijd. Nou, dat haast maar schoon. Hier mijn bakbord, stuurbord, maar Heerenveen. Pieter Meter, heks op Heerenveen. Ja, hier de uitgang. Want dat ken natuurlijk. Dan hier dit net gebeurd. Laten we eventjes de uitslag erbij pakken. De uitslag hier op Langwaard, die zit keurig op kaart. Dan weten we dus dat Lemmer met Albert Visser als eerste 0,9 erbij. Vaart Ljouwert, Huzum, ik werd heel knap, hè? Mooie Johannes Meter. Hele mannen, Langwaard, Drachten. En dus als laatste is het dan Pieter Meter met Akkeren. Maar hij waard net oorsketten bij de finish. Maar hij zei wel gelijk, ja, ik heb de reden vlagen. Tjen de wedstrijdcommissie, want hij bestridt dus dat hij vals is. Oké, en ik dacht dat die rode vlaggen tjen Heerenveen weer. Ek nog. Dat is echt nog een oren-situatie. Werd die echt nog wel een reden vlaggetje. Ja, ze krijgen huiswerk, hè, de jury. Het werd Jon druk in die protestcommissie. Het zwithokje, toch? Het zwithokje. We hebben het over een heel soort scootjes gewoon. Maar eigenlijk nog net hoe de winnaar. En dat is net de jochte. Want Albert Visser in het, volgens mij wie het tweede cruiserek of het derde cruiserek. In één keer van 10 naar 2 en hij pakt de koppositie. Het wie magistraal. Het was een prachtige winskifting. En wat dat betreft had het heel goed dien. Hij blauw hier aan de boppenkant. Als die wind draaide, dan kwam hij hier van de boppenkant. En hij wie aan de boppenkant, die wind draaide, die pakte hem op. En die vaarde gewoon naar de top. En die oren, die het eigenlijk op koplijn, die waren aan de andere kant van de maar. Die kon nooit meer in de wind op hierheen komen. We pakken het tussenklassement pakken we er even bij. Die zit keurig het praten kwer. Op het eerste plak nog altijd wel Grauw met 9,9. Var Ljouwert, over 9. Dan het Heerenveen, 13,9. Dan Snits, 15,9. En de Lemmer, Sontjen, 9. Hielendal onder ons zogen we naar Drachten op plak 13. En de Zuidwesthoeken Starum op het 14e plak. Beide scootjes hebben 43 punten. Van deze top 5, waar had nevens die de beste papieren? Nou, dat zijn er 2. In elk geval Heerenveen en Grauw. Maar de Sjost is 1 lietsfoutje. En de lijst weer helemaal achterom. Heerenveen leidt er zo prachtig voor. Maar Grauw had ik in de middenlijn. En die klimt weer omheen. Die had zich aardig weer omvochten. Dus Nostradamus hier on boord, die zei nou, het kampioenschap 2024 tussen Grauw en het Heerenveen. Dat zoekt nooit zitten, want het is nog lang net ouwloen. Nee jongen, we krijgen morgen Huddewien op Eerlehuizen. Dus dan kan het wel weer helemaal oorswezen. Dankjewel Agen. Morgen dan, Agen zei het al, morgen dan ben we in Eerlehuizen voor de 6e wedstrijd alweer van het SKS kampioenschap. Ik zou zeggen, graag ontaan. Dag. Dit programma waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Draaisma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema.